Pica, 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 pica. Exacta, pica, pica, currita. Pica, pica, curita, aquí no tem protocolo. Senta pra bobeira. Pica, pica, curita. Pica, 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 pica. Exacta, pica, pica, currita. Pica, pica, curita, aquí no tem protocolo. Senta pra bobeira. Pica, pica, curita. Bienvenido a su botánica, el gran poder. Usted que necesita más informaciones sobre las piedras, aquí le tengo diferentes tipos de libros en inglés y en español. También puede conseguir con nosotros lo que son sus aceites esotéricos, perfumes, baños, B-Rock. Tenemos una amplia variedad de lo que son velones, atributos para la santería. Todo esto y mucho más lo puede conseguir aquí en su botánica El Gran Poder, una solución para cada necesidad. Shonatur, boa noite, Shonan Mi te spero che tu sta passando buon lavoro aqui, dushi, dentro casa. Caminda, mi te spero que, ja, helaas, nós temos começar sendo verwarming. Mas o weer ta começar pira frio, que men averro, turcos taploi que frio aqui. Dus, tenho sendo verwarming. Shonan, anto mi te spera que vos nan tour ta passando verder bom di saúde. Anto, ja, a noite nós temos pica-pica, mara, boa noite, meu amor, boa noite. Sim, ayer, eigenlijk me anunciar que ayer lo tinha programa die Danila Inês over die Suyu, pero ja, nang pedimi ko masya disculpa, bisando-me ko nang ta preferawan ta un rato pasombra tanto e mama e família e ayunan que un tiki rust pa bini bij, so e cose que logicamente mental eta acaba cubo. Sigur, me imaginami. Como mama, bota hanhabo de un desesperação ku bonota dromi, bonota come, bonota hasi nada. Dus mi po compreender sei que nos guarda com paciência. Anto spera ku qualche biasine nang lobini den pica. Bom? Anto spera nang spera ku turcos lota bonkunan. Anto tapesema pidi aiera, pero ami asinha un les ku next time, mi nota anuncia nada mais de típicos na aqui.
Blo, met een blo, con pica pica. Sigur. Florencia Filomena, mi amor, conta. Bonochi. Bonochi. Sigur. Awe noche, Shonan. Nos ting un paricos. Nos que era papia. Awe noche. Sí, sigur. Awe noche nos ting dos invitado. Nós temos dois invitados. Então, é invitado aqui, que era bem papia, riba algum coisa, como te laga na mês, bem contra nós, Kiko não que assim. De com na a preferar de vinir pica ao noite. Minda tarde mais, laga nos bang para nos invitado, né? Boa noite, mis amores, não. Boa noite, Gabriel, guia. La é korte versie. Introduzimos não, então eu rei me atende. Ja, mijn naam is Gianelli Leo, dus afkorting de Gia. Oké. Zie, mijn naam is Gabriel. Ik ga vanavond meer Nederlands spreken. Dus dat was de laatste papiaments die je vanavond van hebt gehoord. Não, tá nada. Antes, ando dia ta papia nos dois idioma, vou compreender que men esta tem ele de balança. Sim, claro que sim. Zeker. Vou compreender que men dia bocara ta novo seca etoko. Sim, mita pari tempo ma começa a join Itoko, dus mita na membro novo de um grupo de uma família de Itoko. Dus bossen lo baiwami mas hopi haciendo marketing pa Itoko, video nang riba ng social media e mas claro commercials nang pa Itoko e dona mas informação na nos família Itoko kuta família grande. Ok. Ma pidi bos nang pone mas luz, pero bos na bole bimbe aqui nang. Oh. We hebben geprobeerd een extra licht nog te zetten, maar... Ja. Oké. Maar zie, Gabriel, você te bekend about die Itoko. Refrescanos nos in de memoria un tiki. Te kent de Itoko. Ja, nou, we zijn super blij dat we hier zijn. Itoko is favoriete Antilliaanse toko, waar je online al je Caribische spullen kan halen van thuis. Dus van Aruba, Bonaire, Curaçao, maar ook Sint Maarten, Sint Eustatius en Saba. Dus je hoeft zeker niks te missen. En we leveren het ook tot aan je deur. En wat ook heel erg belangrijk is voor ons, is natuurlijk de service. Dus als je berichten stuurt, dan geven we antwoord. En we proberen het natuurlijk ook binnen zo snel mogelijk bij iedereen thuis te leveren. Omdat blije klant, daar worden wij heel blij bij Itoko. Dus ako Itoko bota sintiba na kas. Sigur. Pero Gabriel, hoop je in dat als je uso die online shop bestellen kosten ku meore na ta hanyanante na Porta di Cas? Ja, we zijn heel blij van de support die we krijgen van de mensen. Je kan zeggen dat Itoko eigenlijk is gekomen uit liefde, omdat het is ook om mensen thuis te laten voelen. Dus dat is liefde. Ik vind het zelf ook een beetje liefde dat je niet meer naar buiten hoeft te gaan in de regen en de kou. om je spullen van thuis te krijgen. En dus meer en meer mensen maken gebruik daarvan. En we appreciëren heel erg de support die we krijgen van onze mensen en de gemeenschap. Oké. Anto, Gia Kiko a triggerbo pabobin join na Itoko. Ja, mita eigenlijk di tempo mi vivo na Aruba, eigenlijk probabilmente mi vivo na Hollanda. Mita hasi kaba promotie kaba online ku social media, hasi actie nang, dus mahaya e chance aki di join na familia Itoko ku mita bis maniera Gabriel te bisa from het heart. Mita echt sintiele, echt een familia, wat is dit na kas. Anto mas claro, porque join se para formar parte de dia também. Ok.
Kiko bota mes di Aruba. Lo que muito mais de Aruba tá. No solo so, no è beach. Não. Me te Ni è quero mais. santo. Ni é santo, ni é água, pero mais claro que produto não de Itoco, maneira Páscoa também é den. Dus trabalho ayaca, seguro esse me vai sentir falta é ambiente de trabalhar ayaca, assim é ham, bebe ponte crema, pero Itoco tintura produto né. Correcto, correcto. Que mena, ja. Lo que vos podés hacer allá, o vos podés hacer en Holanda también. Me te seguro que promena ya, bueno, por así, pero que mirando que an Itoco e viendo que diferentes sortes de produtos, não te podemos sentir mais cerca de casa. Seguro, seguro. Atualmente quero hopiende, ja, tenho que realizar que agora quinta maneira promena já, que bota laga, carra, bini, que produto não, que bonota hanha aqui não, pensando que bonota hanha aqui não, então paga boche sem para importar não, paga peso, paga turcos, então plus é verrechte, então acaba agora aqui tem toco que tá brindando a oportunidade chonan que bono tem nenhum jeito loi cabeça né que meta compra bestel online não sei que Papa Noel só tem kerstboom me traz né pero bota bestel na toco não é atendiro de bestel sei que Papa Noel então bota bestel na toco então bota hanha bo produto não tem na porte casa. Pero quanto dia te dura para me que ainda não que há um produto? Over het algemeen is het binnen 24 uur. Soms duurt het ietsjes langer, maar we proberen altijd daarvoor voor de dag te mikken. Oké. Maar bisa max 48 uur. Ja, een beetje in die... ik moet wel zeggen, in de kerstperiode, dan is het soms ietsjes langer weer. Dus misschien 2-3 dagen. Maar daarom vragen we iedereen ook, als je kerstinkopen gaat doen, probeer het ook een beetje van tevoren te doen. Ik weet, onze mensen houden er soms van om een beetje te wachten tot het laatste moment. Maar probeer zo vroeg mogelijk te doen. Dan weet je zeker dat al jouw spullen die Pascu op tijd aankomen. Oké. Agora aqui me quero vai com busnan riba e party maar tende algo aí que você anda bezig com jenkos. Jonan Shona aqui não? Dan tá super druk bezig. Ja, met die bezig zie Gabriel sempre com me chama eta com o telefone. Me empolgaia, pero me sa com anda super druk. Esse é me sa. Você anda bezig com mil coisas. Agora Gabriel matende. Você anda bezig com winactie. Ja, dat klopt. Ja. Nós, Gisha, Gabriel, Kiko e winactie aqui tá insera. Well, en actie aqui está super fácil. Dus mirando, e toco te mirando que de temporada é difícil. O cliente passa um pouquinho duro. Não tá me quer te importar um custo de Páscoa. Passa para botar um Páscoa. Não precisa duche assim na casa para botar uma iaca, boham, porque não botar acostumado de ti. Dus e toco a bem com ideia para rifar eigenlijk garroche que e toco seu produto não com valor de 500 euros. Dus valor de 500 euros no produto de Itoco. Dus meneer, botawari pa nos flyer, pa nos social media, botawak e garroche yena ku produto de Itoco. E seta lo qual ku bo por gana ku e rifa aqui. E ito hobby fácil. Lo qual botin ko hasita simplesmente botin ko by riba no social media ko riba isun di Facebook page, botawak un flyer ko no post e botin ko follow nos eigenlijk riba nos Facebook page, depois botin ko like and share e flyer, tag amiga of amigo, anto bota pone comment zie je op de Antilliaanse kerstmarkt.
E assim aí você tem a chance de ganhar e garoche aqui com produto nan die Itoko. Ja, ter waarde van €500. Dus voor de Ja. mensen die niet zo goed zijn in de nummers in het papiament, door deze winactie krijg je dus de mogelijkheid om Itoko-producten ter waarde van €500 te winnen. En dat zijn dus de producten die je heel goed kan gebruiken tijdens de kerstperiode. Ja. Zoals de traditionele Ham, juist ayaka, e spullen galinha daarvoor. horna, e a bar surti, quando por falta. Juist. Dus dat is een leuk cadeautje die we geven. En zoals Gia ook net zei, dat het ook een beetje een lastige periode is. En ook omdat we door de support en de liefde die we krijgen van onze gemeenschap, zijn we ook in de mogelijkheid om dit te doen. Dus het is ook een thank you, Majadanki, voor al onze mensen. Uende app mi puntrami kudega roshi também tinha Kerstman Bondanki. Também semitari. Sim, maneira nós to bisa na nossa renaltiança to bisa e bar bom surti. Ah, well, full equipar. Full equipa, aceita a palavra, full equipa. Ah, well, sí. Pero di como sabe que actie aqui? Ja, maneira Gabriel avisa que nos que Itoko que dona danki na tour is nos cliente na nos família boto yama na nos família de Itoko que support nos que support die antianse e grupo de antianse na kuting nang negócio nang aqui na dus mescos com Itoko dus nos ting também kunuku spices também kuta undi nos Itoko homies Sim. bopeio dame que outro dos na Ja, Isha's World is ook een Itoko homie. En dan hebben we ook Lipia Albate, is ook een Itoko homie. Omdat bij Itoko proberen we ook zijn we niet alleen bezig met onszelf, maar proberen we ook andere Antilliaanse en Arubaanse ondernemers mee te nemen in dit. En ja, proberen we als een gemeenschap, een community, zo groot mogelijk te worden en zoveel mogelijk mensen te helpen. Omdat door deze samenwerkingen kunnen we hier groeien, maar creëren we bijvoorbeeld ook kwaliteitproducten en dat soort dingen voor in de Antillen en ook voor hier. Dus zijn we aan beide kanten aan het groeien. E com a actie aqui nos quer fazer eigenlijk Itoko quer família contento bij de temporada de Páscoa. En kan je het geloven, er zijn nog steeds mensen die niet Itoko kennen. En we willen graag dat ook die mensen die ons nog niet kennen of nog niet hebben gedurfd om te kijken van wat is die Itoko nou eigenlijk. Of kunota ja, maar een familie, hey please, maar een pica di papaya para nós, en ik hoop fácil klik e het delivert in een porta di casa. Ja, precies. Ja. Ik kon het niet zelf beter zeggen. Dank je, Gia. Nou, ik ben, ja, met keer beetje bij beetje, bosa, boca bisa outro, antotorena te bisa di Itoko, sigur, esse aí sim, pero bisa nos dia mais, Kiko nos generan 5 behasi. Well, het hoop fácil, mensen visitar nos Facebook page de Itoko, eriba nantahay flyer junto com amigo Gabriel tabista mirando e garoshi Puxa um garoshi. Con produto de Itoko, antes sei botinco like e share, botinco tag amiga of amigo, anto botinco comment, zie je op de Antilliaanse kerstmarkt. Pas is het een outro evento de Itoko. Ja. Ok. Pero awo, dia pa ehende nang kaba kuta volg Itoko. En dan denk ik deze ora gewoon like en share flyer e comment. En er is seguro também nang lota ding tombola pagana e garoshi aqui. Antore com abo santa nota e number nang? Tem sistema eletrônico, hoje em dia mundo moderno, dus Yes. app special que tá genera tudo lo qual vai arriba e post, então assim nos e mesta saca e ganador para mim
culo qual de exigência que nós pone que tem rebe flyer. Oké. Zo zorg ervoor dat het natuurlijk op een eerlijke manier Ja. verloopt en op een transparante manier. E também para dia que nós lo saque também ele tá visível para turgene para quem é ganador e of ganadora. Agora tem possibilidade, Bambisa, e persona com onde 50 ende den su like o share e chance mais grande para ganhar of te sombra ta umbia. Ja, app mensen que tem, ja, dat diz generar bijvoorbeeld, logicamente, se você mais, app te generar, dat diz bij escorrer, den toere zoenen ku attack e like, toere comments dan ku ting eigenlijk, het bij escorrer Dus wanneer we bisa mais você mais botar, logicamente, bo chance um tique mais grande. Ok, que me unicamente scrivi numero di una famiglia, un ser querido o una cosa así, un'amiga, però si dona un feedback di e tocco, ma non sta bisogno un review. Sì, e poi eigenlijk lo quando si vede flyer ta bopone zie je op de Antilliaanse kerstmarkt, logicamente essay et bij scoren tu resuno qua comment essay, essay et filtra e essay den essay nan et bij scoren e ganador. E logicamente Mr. Like nos page, zit seguro, Mr. Follow nos e Mr. Like en share e post. Dus er is sugerência nee, e app te wak, si e ganador of ganadora a voldoet na je. En Oké. als je nog meer lieve dingen wil schrijven, dat vinden we Ja, altijd leuk. Dus. Ja, nos talvez een tour dia. Ja. Je Dus heel menziona gezellig op kantoor deze dagen. agora que nós temos oportunidade digital para escrever um liefdesbrief para Etoco, não para Kerstman, para Etoco. Etoco, é garrochita de Etoco, não tá de Kerstman, é Kerstman de ainda. Tem comigo aí. Sim, Oh, sim. Amigo Gabriel te pleita pe caba. Sim. Ja. Amigo Gabriel te pleita pe garoche caba. Isso sei. Agora tá lot com lot, pero ja, Gabriel, bom mensagem, moeda manda mundo. Dat is waar, dat is waar. Daar kan je niet tegenop. Dus... Não, agora conta-nos de Antilliaanse kerstmarkt. Kuta den porta 3 de dezembro. Mitei, chona mané bombocati. Maneira não te visitar, mas maneira bolo preto. Nou, zoals je kunt zien zitten wij al best wel in de kerstsfeer. We zijn al heel erg aan het voorbereiden. En ik heb ook... Gia heeft een telefoontje gehad van Papa Pascu. Dus hij gaat ook komen. Dus voor de kids is dat superleuk. En misschien ook eigenlijk voor de volwassenen. Maar er gaat heel veel te beleven zijn. We hebben natuurlijk Buscando e Ayaka di Oro. Dat is natuurlijk de jaarlijkse culinaire Antilliaanse competitie. E ainda para inscrever para competir para Ayaka di Oro, dus não olvidar por competir. Is inscrever botar no nosso website botar informação. Então se não botar inscrever para botar me por Ghana e título de Ayaka di Oro. Ja. E também me provisa que tem kids corner para emocionar e emocionar bouw die 2 anos te drenta completamente grátis. Gratis. En we zijn misschien allemaal van het Caribisch gebied, maar ook wij houden van gratis. Ja, seja seguro. E não olvida, é 3 de dezembro, 1 uur de 9 borde à noite, na de Grote Kerk, na Den Haag. Año passado, é uma grandiosa atividade. Dus we hebben año aqui na Nobin Contabo e boqueda a fo. Dus ticket na op nos website www.a-toco.nl en assim na bopo compra bo kaartje. Ja. En ik wil ook nog vertellen dat de kerstmarkt zelf ook groter is dan vorig jaar. Er zijn meer dan 30 stands. En het is niet alleen eten, er zijn verschillende dingen. Dus je kunt al je kerstcadeaus gaan kopen en andere dingen. En Itoco zelf gaat ook een stand daar hebben. Waarin je dus fysiek ook naar de dingen kunt gaan kijken.
En er gaan hele leuke vendors ook zijn. Denk aan een koekjes van Judith. Kumina ng di Caribbeanse. Ja, Lota ba iting live music. Tambe lota ba iting Carnival Village. Zeta claro. dat is iets nieuws. Ja. Dus wat er is zo'n goed gusta carnaval. Dus nós vai ter Carnival Village. Dus eigenlijk het weer een tiki mais grande. Comprar com a passar. Zelfs een beetje meer dan een tiki. Mite quere. Sim, mite quere così. Wat ik nos pobis un tiki di line-up. Nos po tiro un tiki. Mag het? Ja, nee, we hebben groen licht hier gekregen. Het mag. Sí, dus es un que escucha aftas gusta soca, dus nos sabetin cachete. Aha. Dus het nos line-up in ons live music. Nos sabetin e DJ famoso, kuta DJ Brian K. Vou dizer outra na. Não, claro, essa aqui tampouco não pode faltar. Tá seguro, gaita ambiente navideño. Dus nos visitem aqui o ritmo de Páscoa também. Yep. Er is ook Junior Anzola, hele bekende gospelzanger. Met hele mooie spirituele liedjes. En dat is natuurlijk ook mooi in deze tijd van het jaar. Zijn er mensen die houden van tamboe? Ami. Nou, we hebben ook een tamboegroep daar. Help me even met de naam. Richie. Isu Grupo. Yes. Dus ja, die zijn er ook. Dat hoort er natuurlijk ook bij. En er is een hele mooie band. Dat wordt ook echt te gek. Met allerlei dansmuziek. Van salsa merengue naar comeback en bailable. Exactly. On time. Zeita vai ter banda. E ja, nós temos uma surpresa. Presente talaga para mais depois. E mais claro, para Páscoa, Miami, me nota saque provavelmente, pero estava aí seguro na nossa atividade. Ja. Dus tate, meneer Bombakati. Ja, Kersman, é também tá sexy. Você, mas papi com na telefone, dus me não awak Não, vou na FaceTime. Não, me te quero me tinko by FaceTime para me wake. Pero sustento ta masha livse. Me pora donde é minha lista. Ok. É tá lief? Sustenta lief of sustenta ta baronil? Me tenho que vai chamar para check. Fact check. Vamos ver se. Não, mas eu me queimei para ver o hora na puntrave, né? Me também ama check. Nou, ik ben oké, great. Dus heb je aqui também tem mais stand. Stand na di comida, nos cosduchinan. Ja. Papa Noel também tem, Shonan. Papa Noel também tem. To grupo de Aguinaldo também wanta. Dus ja. O grupo de Tambu também tem. Isso não gusta você com lagamira com nanting coisinta. E homem não é a noite presente, não tem bom vitamina para o. Você quer, né? Também pôr esto na frontline para não cinta. Well, sim. Mario, jammer que bonotei. Para sombra, ein passar, é Antilliaanse kerstmarkt, Tabatana, Sunrise, na Rotterdam, Tabata, éxito rotundo. Es más, espacio Tabata chiquito, que me aqui, toco a compreender como se busca mais ruimte mais grande para nos rendenan. Seguro. Rita está na onda e também tá na Grote Kerk Den Haag. Ja. Grote Kerk Den Haag.
De is goed. massagem is openbaar vervoer. Zie. Correcto. Explique-nos en quanto is die openbaar vervoer. Ja, zoals Rita net zei, het is echt heel makkelijk en goed te bereiken met openbaar vervoer. Verschillende, volgens mij heb je trams en bussen stoppen daar, zeg ik zo uit mijn hoofd. En ja, voor degenen die met auto willen komen, die kunnen daar ook komen. Er zijn parkeergelegenheden. En als je toch iets wilt bezuinigen op parkeerkosten, kan je eventueel met een park and ride. Dan parkeer je iets verder in de stad. En dan kom je met de tram, dat heel goed is verbonden. En zo bespaar je ook die kosten. Ok, pero se você parqueira in de stad en não te costava nada? Nou, in de stad dan betaal je gewoon de kosten van de parkeergarage, zeg maar. Maar je hebt ook dus alternatieven. Dat je dus ergens kan parkeren, dus ietsjes verder uit de stad. En dan rij je misschien, ik zeg 1 halte, eventjes... 2 haltes en dan ben je er. Ja. Oké. Dus Shonan, Grote Kerk. We gaan Google even Pamira. Kon Grote Kerk. Werkelijk is een grote kerk. Werkelijk. En we zijn onder dat. Dus we kunnen zeggen banda. Dus werkelijk is een grote kerk. En tot tramhalte en te passa e banda. Dus. En ik wil ook nog even zeggen dat ik ben misschien een beetje bevooroordeeld natuurlijk, maar het is ook een erg mooie locatie en een bijzondere locatie ook in Nederland. Het is een gebouw met heel veel geschiedenis en dat soort dingen. En ik vind het zelf heel mooi dat we een evenement houden voor Arubanen en Antillianen hier in Nederland, in zo'n bijzondere plek, waarbij we ook de Antilliaanse gemeenschap in een positief daglicht zetten, waarbij we ook Antilliaanse en Arubaanse ondernemers een podium geven om ook te groeien. En dat we daar ook met onze gezinnen en vrienden en familie kunnen gaan en gezellig houden. Dus het is mooi om dat te zien. Dat vind ik zelf heel mooi. Ja. Een cosa importante. Quanto pa entrada? Aquí entrada está de €5. Aí pasar un tiki menos mirando el lugar está un tiki más chiquito, pero aquí nos va un tiki más grande, dus ja, er wordt un tiki costo. Dus er te bieden aquí de €5 pa el ticket, pero mucho nang bouw die just 2 años te drinken completamente gratis. Ja. Ik wil daar ook aan toevoegen, dus dat je kan feesten van 1 uur tot 9 uur met alle verschillende muziekstijlen die je gewend bent in de Antillen. En ja, en je hebt natuurlijk ook andere Antilliaans eten die je misschien niet heel het jaar hebt. Vooral als je misschien wat verder buiten de Randstad woont, is dit een mooie plek, denk ik, om eventjes bij te tanken. Sintivo na casa, feel at home. E vooral 3 december, Mickey Mandy, você como família, com boiunang, lot great, paturende tei, anto pa começar a sentir e ambiente de fiai. A mim tem de vista você na massacre kerstboom kaba. Não está. Sobre 30, carro na barra. No. Good guy. A bota bem hunga, bota bem do meio e win actie. Dat hinter een boodschappenkarretje nan, que muito chiquito nan, ta core no. Es un grandi. Es un grandi, no nan ta rifando. Que men dus, bom mês por 30, denje, que mas para você com grandi e tá good guy. Correcto. Dus, no, seguro, esta de moeite waard, nan. Ein passar, no estava ta aya, ora, fly passabai, pa sombra, etava ta, douche, de bom ambiente, e biaki, pica, a trove com seu team, ta bij te, enana, tiso corner, na primin team, aha, dus, se você sinta, junto comigo, nós, para conversar, etc. Então, nós check ansiosamente que hora e para passo te 30. Wel, sentimos livre para passar se caminho também para nós conversar. Nós também está live
te ora ku e programma Kaba e dia e. Awel si good guy train beheup. Sigur Zeker. train beheup. Olha, me te quero que tamo heup so wat ik train. Die mas kok wat ik bij train. Lenig die. Bom, men no, pero great, no, mite verheugen me mensen 3 december, me mensen bisando, toerende van de moeite waard, sigur ton kosko, eigenlijk mino que perde, até com mite bisa na casa, no planea nada para 3 de dezembro, só é bezet. Yeah. Dus, no, ma gusta em passar, verdade. Anto, e anha aqui, com Deus o poder, lo mi que te atrobe, sigur. Sim. Awo, em passar, fuera de tu restaurant nang shonang, comida nang, mira que eu, comida nang tata mate, hende holota bata matabu, os dushi, ai, anto, tating cos enana. Anto, aqui a trobe, rapi alla mencioné, ku a trobe tabaitine, e ayaca di oro. Ja. Quanto gente a schrijven in Kaba pa e ayaca di oro? Último viagem, nosso papi com o time, só tinha time especial, que está bezig, ribe a Ayaca de Orbo, zet evento, ribe su mês, caba, dus ela toma lugar, e ainda está crescendo, me saco nos tem ongeveer, bani just 2 en ja inscrevi caba, dus botin just 2 Ayaca caba, pero según mi matene ko ainda não há mais inscrição, dus me não sabe precis quanto, pero me te quer beber evento hopi grande, mirando que se acaba nos tinhos 2 e ainda falta uma para chegar ongeveer. Dus met de keren te bebera, hoop ayaca e rado nan timpa purba. Ok, pero mi que mendi te que dia inschrijving te possible? Nou, inschrijven kan sowieso nog. Er komt nog een afsluitdatum. Maar voor de komende week tot 2 weken is het zeker nog open. Ja. Maar wacht niet te lang, omdat op een gegeven moment zijn ook alle plekken vol en is ook de deadline zeg maar afgelopen. Dus check de website voor meer informatie. Of je kan ook een e-mailtje sturen naar info@e-toko.nl. Of je kan ook de socials checken. Ja, of vraag het aan Pika Pika. is goed. Pero wat zijn de eisen die para douche ayaca, para classificar como ayaca de oro? Que com MC tá? Ja, met kere seguro nos sa ayaca tradicional, dus MC ting supreme, suham, emang salame da douche, tiende ta galinha, cachipete, sibuin. Dus eigenlijk een traditionele receta, ja, maar naast claro bo toque. Dus pero no sé si Gabriel sabe mucho más dizer, pero nós temos time eigenlijk speciaal que está trabalhando eigenlijk recente. Jammer genoeg não está presente ao para dar informação para mim que a base de receita tradicional seguro lo bom ter qualificar para tem ayaca e mais claro bo toque de sabor. Ja, sowieso voor alle aanmeldingen, mensen die zich aanmelden, die krijgen daar ook meer informatie over. Maar ook zoals Gia zegt, de beslag, zeg maar, de inhoud, de vorm. Want als je die ayaca openmaakt en het valt helemaal uiteen. Dat is, ja, en vorig jaar hadden we echt een zeer deskundig jurypanel met Jurino en Tyrone en Nouwe. Ja, die dame. Ja, ik ben die naam vergeten. ja, maar een zeer deskundig panel die ook hun strepen zeker hebben verdiend in de culinaire wereld.
En dit jaar hebben we weer een sterrenpanel van juryleden. Ik mag nog geen namen zeggen, maar dat komt ook allemaal naar buiten. Dus blijf ook sowieso de socials checken. En meld je aan, omdat misschien ben jij wel degene die de gouden Ayaka heeft. En niet alleen van Nederland, maar ook van België. Dus Ja. het is van de Benelux. En dit is ook de grootste tropische Evenement. kerstmarkt van de Benelux. En misschien zelfs Europa. Dus dit is echt een bijzonder ding. En het is ook gemaakt dus door Nos Hinde Antilliano. Dus ja, daar mogen we ook trots op zijn. Ja. Dus nodig ook je buren uit die misschien niet van de Antillen zijn. En dan kan je ze ook laten zien van, kijk, dit is hoe wij het doen. Ja, voel die kerst. Voel het. Precies. Feel it, mensen. Sigur. Je bent, oké. Gabriel, ano passar, ik ga naar door die Ayaka di Oro. Kike prijs tabatata. Ja, nou sowieso win je de titel van het beste Ayaka van dus de Benelux, Nederland, België en Luxemburg. Dat is natuurlijk een grote eer. En er was ook een geldprijs van €250 die de winnaar had gewonnen. Ik weet zelf niet of dat dit jaar weer is, maar daar kom je achter wanneer je inschrijft. Dus schrijf je in. Oké. Er ligt ook, want we proberen bij Itoko ook, zoals ze eerder al zeggen, ook samen te werken met Antilliaanse ondernemers. En er is dus misschien ook een mogelijkheid om te kijken of er een samenwerking kan ontstaan daaruit. Plus vorige keer hadden we ook een kleine mediatour georganiseerd. Dus dat die persoon, die stond in verschillende kranten hier in Nederland, maar ook op Aruba, Bonaire, in de ABC en ook in de BES, zeg maar. Dus Bonaire, Sint-Eustatius en Saba. Dus je krijgt sowieso exposure. En ik kan je zeggen dat de persoon die heeft gewonnen, die heeft een Ayakas uitverkocht. Dus het is sowieso als ondernemer is dat positieve coverage. En alle deelnemers hebben positieve coverage gehad. Een van de andere deelnemers die niet had gewonnen, die heeft ook geïnterviewd door een nieuwszender die verslag kwam doen. Dus iedereen heeft positieve verslag gekregen, zeg maar. En dat is dus goed voor hun zaken. En het is ook gewoon leuk. Want het is niet per se dat je Ayakas verkoopt, maar het is ook gewoon leuk van, hoe doen jouw Ayakas het? Is die recept van oma? Ja. Pero Gabriel, die onder ideeën ontstaan van Ayaka di Oro. Die onder ideeën hebben. Ja, het is op kantoor ontstaan. Dat was bij Jason en Marjorie. En waren dus op kantoor. En je ziet het misschien niet aan onze strak getrainde lichamen. Maar we houden erg van eten. En waren dus verschillende Ayakas aan het eten. En toen kwam de vraag maar, welke Ayaka is nou de beste? En toen is de creatieve brein gaan werken en is dit idee gekomen. Oké. Ja, jammer que noting de Ayaka di Oro so team, pero no de beste kerstman. Nou, misschien voor volgende editie. Dan kunnen we ook Rita in de jurypanel zetten dan. Está fine. Viste que regia davvero join me ore. Join. Dus dan ben ik lista, largo, escucha hebrea. Es un de más live, es un de más varonil, es un de misa. No Slovak. Pero nogmaals, Kiko Bostan quer agregar ao noite
dia mais over die winactie. Kubos nanting die garoshi. Gando kereme da garoshi palu frio, da garoshi di etoko. Ja, mas claro, visitar nos Facebook page para boaque flyer. Se você não like nos ou follow nos ainda e assim não botar like and share a flyer. Tag com amigo of amigo e comment. Zie je op Antilliaanse Kerstmarkt. E ora você tem chance de ganhar e garoshi que tem valor de 500 florin. Euro na produto de Itoco. E mas claro, não está ja, se você não por a comprar ticket na ainda, visitar nosso website para assinar por kaya boteca de Antilliaanse Kerstmarkt para não queda for para ainda tika no vai contar com Não laga do rende bem contabo. Não. Não, é para Páscoa, tá bom. Tá bom, danke, Yus. Me queira vai casco, né, vai ficar bom. Ja. No. Oké, pero ticket gewoon unicamente online voor comprar ticket? Ja, op het moment is dat wel zo. We zijn eigenlijk op het moment zijn we ook in het verband met eenzaamheid onder ouderen, gaan we naar oudere groepen, Caribische ouderen en daar doen we een activiteit, bingo of hersengymnastiek en kunnen ouderen kunnen dan een prijs winnen en dat soort dingen. En daar zo verkopen we de tickets wel, zeg maar, in papier. Omdat voor ouderen is het soms een beetje lastig om online te gaan. Dus volg toch weer de socials. Dan zie je ons ook. We gaan aankomende vrijdag gaan we naar Wayaka in Den Haag. Gaan we daar even met de ouderen wat tijd spenderen. Omdat, ja, zoals ik eerder zei, we krijgen heel veel liefde van de gemeenschap. En op deze kleine manier proberen we ook een beetje liefde terug te geven. En we zitten ook al een beetje in de kerstsfeer. Dus ja. Gabriel, que visita Papa Pasco. Hey, pero Gabriel, ora bobai é senhora nang, no? Corda. De dingen ambiente die vinha e boba bij canta killing me softly. Die we canta. Ja, nee. Verdade. A do Jason de bij canta Chabelita na kleuterschool. Hey, esse daqui history. Esse lá não se escapar me mais. No. Good times. Ja, dus Jonan, corda, compra boticket op tijd, online, riba etoko, bopo comprele si bonota tanto digital, bota a digital, pues vamos a meter casi a digital. Si bonota pinkla, Jonan busca un gente jong nee, zo nan sisa. Dus para bo compra bo ticket, então de modo que bo também tá den. Seguro, para bo bin desfrutar, bota dalbo mets, ou bota dalbo cadena, turna luzes aqui, bini dembo ambiente de Páscoa, bin cosa, junto com nos tour, body nos hendena. Bini com harmonia, com humor, com mente positivo, bingosa, 3 de dezembro. Seguro. Mi talaga palavra para você. Se você tem algo mais de agregar na nossa gente na noite? Nou, ik wil sowieso de Pika Pika team heel erg bedanken dat we hier konden zijn. Ik wil iedereen ook vragen om mee te doen aan de winactie. Is hartstikke leuk. En dus doe mee en tag iedereen. Ga naar de Facebookpagina, daar zie je alle stappen. Is heel makkelijk te doen. En natuurlijk ook check de Antilliaanse Kerstmarkt. Het is voor ons, door ons. Is een mooi initiatief. Voor ons. Ja. Ja, en het is gewoon een hele leuke dag. Vorig jaar heb ik
ik heb heel hard gewerkt, maar ik heb heel erg genoten. Het was echt een plezier. En ik hoorde ook van veel mensen van, zo, die heb ik jaren niet meer gezien. Dus het was ook een beetje een banktoppen en dat soort dingen. Dus, Correcto, verdad. Botira so, Gabriel. Ami atopa, een klasgenote tempo comita wat dat ding groep 6. Ato, wow. ami no reconoce, e si reconoce mi. Ato, e di come per want accorda no stali tal seca cutalie vrouw. Sì, ami tal si tal cammina. Maar si tal mi di verdad. Ik was het daar wat hopelijk. En ik kom hier naar Hollanda, wat biba mi wat aan met naar Hollanda. Je bent echt leuk. Ato, ete ta wak pica, pero en momento e no a reconocer mi ainda com a hora personal. Wow. Me di wow. Ja, dus het is een great gevoel. Que men, ja, invita turbo amiga, amigos, toma nota, pone de mozo agenda, compra o ticket, dia 13 de dezembro, boti cita com Etoko para a Antilliaanse kerstmarkt. Oh, als bestellen moeilijk gaat, kan je ook de telefoonnummer bellen. Ik vraag wel iemand om het dadelijk in de chat te gooien, het telefoonnummer. Nou, bisa je nummer. Ik weet het nummer niet uit mijn hoofd, dus daarom ga ik iemand laten sturen. De nummer laten sturen. Dat klinkt helemaal goed. Het nummer telefoon of het is iemand anders? Oh, nee, het is van het bedrijf. Als je mijn telefoonnummer wilt krijgen, dan moet je Antilliaanse kerstmarkt komen en kan je het vragen. Oké. Dus ja, si boting groepen die collega's aan moeten bieden wel te leuk nos turban topa. Boek, compra bastante ticket aan teorie. Nós estamos assim, passando douche dia. E mas agora, eu ainda não pisa, ai não, eu lá na laf, não tem caminho de bai, verta frio, lagami bisti onesie, que da minha casa, não, bisti onesie, bedoel toch de nacht. Antilliaanse kerstmarkt op onesie, wat dat dalbolusi colores naki, como mets, riba onesie, wat dat bini, wat que da único, seguro. Ja. No, que me mencionan, ja, aqui comigo bisa, pica, team de pica, tabaite in su stand, caminda, nós também transmitir live e dia maneira a passar, anto nós lo entrevistar tour e gente na que presente, como ondernemer, comerciante, que também nan kosnan, nos kosnan, nos gusta, anto nos que dependiente também para mostrar ganador, feliz ganador de Ayaka de Ouro. Anto trouwens, win actie, que dia dat tumaloga? Nos tiene eigenlijk para dia 1 de novembro nos sakele, pero nos haya a gran noticia que nos porsa que dia de Antilliaanse kerstmarkt. Eso. Ok. Me bota puxa bo garojas neki pai kune. Que me papi manco si banco makuto yen, pero sin kerstman si. Upgrade. Nice. Que mencionan wak pa por bo gane, ma botin out po bai ko bo garoshi. Y te quiero ribangar no mare. Sí, vamos por nemen. Dus, nou. Pero me te quiere ore itoko, paquetana bonita maneira itoko sahasi e delivery tena en casa. Seguro, maneira sempre. Un servicio optimal, seguro. No, Shonan, ¿vos Andy, algo más de agregar? No olvida de like and share, no olvida visitar nuestro website, para comprar o ticket, para yung hen bisabo conduci, a minha passa, Gabriela passa, e Tika passa, para assinar na nobin contabo conduci e tawatata, a minha também praça e Papa Klaus, dus não sei se Tika também praça, para a minha também praça.
E boy, a chance. Dus bini tour, para nos passar ambiente hopi dushi, hopi amano, e assim nos podemos desfrutar de nossa, comienzo de nosso Páscoa. Ja, inderdaad. Isso, para começar a sentir o ambiente. Dus, Shonan, toma nota. 13 de dezembro, de quanto hora? De 1h de noite. Mhm. Correto. Dus, é hora que ela finalizar, uma hora cristiana, que tu rende por bem cas, mas não que digo bem traço menta. Dus, Mhm. toma nota, 13 de dezembro, de 1h de noite, bem passa na, dia na Antilliaanse Kerstmarkt, na Grote Kerk Den Haag, tá ambiente de família para família. Dus, nós também tem, me te espera, botambe, tem. Compra boteca de 5 euros, só. Né, mãe? É unha que cone si, não tem que era você que direito a unha si, você me se bini, mas né, vou começar artista. Dus, waar com você não tem dia 3 de dezembro, ticket de 5 euros só. Ok, Shonan? Me queira chamar você não, mas danke de tatei junto com você não, ao noite você não, den pica a trove, dia mais a to graag me enjoy a noite, maar hari, mas eu pisames, me ta kijk uit naar Papa Noel, me te benieuwd a quem você também viste na Papa Noel. Tá benieuwd mesmo. Also, ja, nosta topa. Na Antilliaanse Kerstmarkt, na Grote Kerk Den Haag. Yes. Mas danke também para espaço aqui, que nos pode apresentar e toco, e também toda atividade que nos tem para nossa família e toco, e mais claro, família Nandi Pica. Eso, no lo olvides, Shonan, no perde a chance de win actie aqui para ganhar bogaroshi. Pues uma bonsa onda bo suerte tá. Tá den eu ega bom se tá para você se bota den sim ou não. Bom, Shonan? Danke, mis amores, dan. E é prazer conhecer-vos, Gabriel. Danke dia mais. Ja. Então, nós te queda pendiente. Para ter mais costa bem. Seguro. Ah, well. Danke dia mais. Então, the next time. Ok? Sim. Danke, Dushinan. Ok. Shonan tour, mas danke mes pa bosnang acompanhar-nos a noite, tá informar e nós vamos para dia 13 de dezembro, Grote Kerk Den Haag, ticket de 5 euro, então eu win actie com nanta bij 10, dia kutambe nanta bij maak bekend 13 de dezembro, então hasi mas cos não compra nada, simplesmente share, like, volg, então dá uma boa review, comentário arriba, então assina, bota do mei, den win actie aqui para ganhar bom garoshi, de coisas comestíveis de nos lugar. Nos coisas então vooral definir aqui. Seguro. Shonan, me quero desejar vos feliz noite. Danke para ter dia mais. Então queda pendiente para sombra. E promo de aqui. Beijo aqui. Lo vai sali. Well, me te miro vos Te dia domingo. Com Deus o poder. Love you. Ai.